Ha, zonnestraaltjes, mooi dat jullie er allemaal weer zijn. Nou, vandaag weer een filmpje in de serie van politieke stromingen. Vandaag gaan we het hebben over de conservatieven. Dit wordt waarschijnlijk een beetje een kort filmpje, omdat de conservatieven niet zo ingewikkeld zijn. Het woord conserveren betekent bewaren. De conservatieven willen eigenlijk dingen bewaren. Conservatieve mensen in de politiek en als politieke stroming, die willen graag dingen hetzelfde houden. Die willen dat dingen blijven zoals ze zijn. En wat extremere conservatieven die willen zelfs dat dingen meer worden zoals vroeger. Dus wat willen de conservatieven in de politiek? Die willen dat dingen blijven zoals ze zijn of een beetje zoals vroeger worden. Maar wat betekent dat nou in de 20e eeuw? Wat betekent dat nou voor Nederland? Wij zien hier een fantastisch mooi portret van onze koning Willem III... En Willem III was duidelijk fan van de conservatieven. Hij was zelf eigenlijk ook conservatief. Want wat wilden de conservatieven nou in Nederland zo in de rond 1850... als Willem III op een gegeven moment ook op de troon komt? De conservatieven die willen eigenlijk een beetje terug naar de tijd van voor de grondwet van 1848. De conservatieven vinden dat er te veel veranderd is en dat dingen weer een beetje naar het oude terug moeten. Dus de conservatieven willen dat de macht van de koning weer groter wordt, zoals vroeger. De conservatieven willen ook dat de grondwet een beetje wordt teruggedraaid, want die van 1848, die wijziging, vonden ze echt te heftig. En de conservatieven proberen ook een eigen beweging en echt een eigen partij op te zetten, maar dat lukt niet echt. Dus een conservatieve partij, die bestaat niet echt in Nederland. En het is ook interessant om te zien dat veel conservatieven protestant zijn. Maar wat wel goed is om te weten, is dat je conservatief kan zijn naast iets anders. Dus je kan liberaal zijn en conservatief, je kan katholiek zijn en conservatief, protestant zijn en conservatief. Je kan van alles zijn en conservatief. Dus binnen eigenlijk alle partijen heb je mensen die zichzelf wel ook wel conservatief zouden noemen. En als we er even goed over nadenken, dan zullen er heel veel mensen in Nederland zijn, in die tijd, die conservatief waren, die ook eigenlijk van adel waren. Want door die grondwet van 1848 had de adel ook steeds minder macht gekregen. En veel mensen die van adel waren, die vonden dat jammer. Dus net zoals de koning wilden veel mensen die van adel waren, eigenlijk de boel weer een beetje terugdraaien, omdat ze eigenlijk heel veel macht waren kwijtgeraakt. Dus samengevat, de conservatieven die willen dat dingen blijven zoals ze zijn of een beetje dingen terugdraaien. En in Nederland betekende dat de koning en een deel van de adel de boel wilde terugdraaien. Vooral koning Willem III was daar erg mee bezig. Maar dat kwam niet echt van de grond. En later gaan we nog precies kijken hoe dat gegaan is. Nou leerlingen, mooi dat jullie weer een filmpje gekeken hebben. Succes met alle voorbereidingen voor proefwerken en schoolexamens, examens, dat soort zaken. Sterkte, hou je taai en tot de volgende.